Welkom bij Kikker TV. Vandaag zijn we weer bij het tuintje naast het Portersgebouw. Wij willen de mensen gaan vragen wat ze van dit tuintje vinden en of ze er een naam voor weten. Wat vindt u van het nieuwe tuintje naast het Portersgebouw? Ik heb het net gezien en het is verrassend. Er stond eerst een huis. Ik wil zeggen, alles wat groener is, vind ik ook prettig. Het maakt bij mij een aangename indruk. Het zou nog wat meer aangeplant kunnen worden, want maar het is winter, hè? Dus het is niet erg groen nog. Maar ik denk dat het wel een verbetering is ten opzichte van daarvoor. Wat vindt u van het nieuwe tuintje naast het Portersgebouw? Nou, gezien de plannen is het misschien best een goede aanvulling. Als het een plekje wordt waar Jan en Alleman zijn boterhammetje kan eten of zijn, gewoon lekker even kan zitten of een stukje ontspanning of activiteit, is het best goed. Anders zou het misschien een beetje een armzalig hoekje worden. Ja. Oké, en zou u een nieuwe naam weten voor het parkje? Nou ja, ons belang. Wat vinden jullie van het tuintje naast het Portersgebouw? Ik ben blij dat er een tuintje is, want ik vind het prettiger om op een tuin te kijken dan op een gebouw. Okay. En weten jullie misschien een nieuwe naam voor het tuintje? Nou, misschien is eenhoornpark wel leuk. We hebben dan een eenhoornplantsoen. Nu een eenhoornparkje. Okay. En zoals jullie zien zijn de banners ook al opgehangen voor de tekeningen in te hangen. En zoals jullie weten zijn jullie daar de sponsor van. En wat vinden jullie ervan dat het precies tegenover jullie komt te hangen? We zijn er trots op. Dat we natuurlijk ook uiteraard als Rabobank eraan meewerken. Dan willen we ook graag samen midden in de samenleving. En het is altijd mooier als een kale muur waar we tegenaan zullen kijken. Ja, nog iets over te zeggen? Nou, klopt. En ik denk ook dat we in de lunchpauze, als er bijvoorbeeld bankjes staan, er ook zelf gebruik van zullen maken. Dus dat is ook mooi meegenomen. Ja, zeker. Oké. Hartstikke bedankt. Ja, graag gedaan. Dit was Kikker TV. Volgende week zijn we er weer met een nieuw item. Bedankt voor het kijken.